Duurzaam reizen begint bij de vervoersmiddelen die wij gebruiken. Ik gebruik met name de auto. En er komen natuurlijk steeds meer elektrische voertuigen die duurzaam persoonsvervoer mogelijk maken. Maar hoe zit dat met de goederentransport? Nou, daarover heb ik dus vandaag een afspraak met Jeroen van Burgers. Goedemorgen. Goedemorgen. Waarmee kan ik je van dienst zijn? Ik heb een afspraak met Jeroen. Helemaal goed. Ik ga hem even voor u bellen. Eén momentje alsjeblieft. Hey Jeroen. Hi. Welkom. Dankjewel. Goed om hier te zijn. Jij gaat me vandaag meer vertellen over hoe er verduurzaamd kan worden in de logistiek en transportsector. Dat klopt. We gaan daarvoor naar een andere ruimte. Oké, ik loop met je mee. En wat is dit voor ruimte? Dit is de werkplaats en hier worden de dubbeldektrailers geproduceerd. Oké. Jeroen, praat maar even kort bij over wat de uitdagingen zijn in de logistieke sector. Zeker, die zijn er volop. Allereerst moeten we voldoen aan de wetgeving voor 2030 om 55% minder uitstoot te realiseren als sector. Daarnaast is er sprake van chauffeurstekort vanwege de vergrijzing. En zijn er allerlei logistieke kosten gestegen, waaronder de tol op de snelwegen. Maar dat moet grote impact hebben, lijkt me. Zeker, dat heeft ook veel impact. De transportbedrijven die zijn echt zoekende naar alternatieven. Er is ook geen one size fits all. Dus het betekent gewoon maatwerk leveren met trucks en trailers. En zijn er nog andere manieren om de doelstellingen te behalen? Dat kan door middel van alternatieve brandstoffen. Het kan door middel van unieke soort trailers of trucks. Daar zijn we druk mee bezig als sector om dat uit te vinden. En wat hopen jullie te bereiken in deze sector met jullie trailer? Dat uiteraard de CO2-uitstootdoelstelling van 2030 wordt gehaald. Ja, ik ben eigenlijk wel heel benieuwd naar die trailer, Jeroen. Kunnen we even gaan kijken? Zeker, dan gaan we daar naartoe. Wat een enorme trailer dit. Zo zie je ze niet zo vaak. Nee, dat klopt. Dit is een dubbeldektrailer. En die kenmerkt zich doordat er twee verdiepingen zijn en doordat er ruimte zit tussen de wielkast. En hoe kan zo'n trailer bijdragen aan een duurzaam proces? Nou, doordat er hier 60% meer vracht in kan, kun je dus nu met twee trucks vervoeren wat je anders met drie trucks moet vervoeren. En daardoor verduurzaam je direct en stoot je 40% minder CO2 uit. En hoe kan het dat hier zoveel meer in kan? Doordat je aan de onderkant laag begint. En vanwege de ruimte tussen de wielkasten, dat er aan de onderkant en de bovenkant pallets of trolleys vervoerd kunnen worden. Zo, dus eigenlijk door de ruimte tussen de wielen en dat het twee verdiepingen heeft, kan er veel meer vracht worden vervoerd. Wat wordt er zoal in vervoerd? Ja, er gaan huishoudelijke artikelen in deze trailer, maar ook postartikelen, banden, kleding wordt hier veel voor gebruikt. Dus ja, heel divers. En ik zag dat er straks ook een trailer wordt vervoerd naar de klant. Ik zou eigenlijk wel in gesprek willen met de chauffeur. Nou, dan gaan we een kennis maken met Floyd. Jeroen, mag ik jou hartelijk bedanken. Graag gedaan en veel plezier bij Floyd. Dankjewel. Floyd, fijn dat je even tijd hebt kunnen maken. Jij gaat deze trailer dadelijk wegbrengen. Wat voor instructies geef jij mee? Nou, ik geef eigenlijk altijd mee hoe de laadklep werkt. Want die werkt wel iets anders dan een normale laadklep. En ik geef ook altijd aan dat pas naar 35 km per uur gaat de snelheid automatisch op een bepaald normaal rijniveau. Daaronder wil het nog wel eens verschillen. Nou, ik kan me voorstellen dat dat belangrijk is inderdaad. Maar hij is ook een stuk zwaarder. Heeft dat nog invloed? Ja, je merkt wel als je op een stoplicht afrijdt of voor een rotonde dat die iets zwaarder is dan normaal trailer. Want vooral omdat hij dan iets verder wil doordrukken. Dus dan moet je iets verder van tevoren remmen. Maar voor de rest verschilt het weinig. En waar gaat de reis naartoe? Naar een groot distributiecentrum in Zwaagdijk. Nou, super bedankt. Hele veilige reis. Ja.